De internationale levensmiddelenbeurs ROCA is een ontmoetingsplaats voor fabrikant, groothandelaar en detailist. Bedrijven waar levensmiddelen verwerkt en verkocht worden, krijgen geregeld bezoek van de keurmeesters van de keuringsdiensten van waren. Volgens de warenwet, die hun belangrijkste leidraad is, mag bijvoorbeeld de benaming extra jam alleen gebruikt worden als er eerste klas fruit en geen kleurstoffen zijn gebruikt. Voor mindere kwaliteit is de benaming huishoudjam voorgeschreven. Zo mag ook de naam chocoladehagel niet gebruikt worden als er weinig of geen cacao in zit. In bakkerijen wordt het voorgeschreven gewicht van brood gecontroleerd. En meegenomen monsters worden in het laboratorium onder meer onderzocht op voedingswaarde. Bij zuivelproducten heeft onder andere de uiterste verkoopdatum de aandacht. Maar niet alleen in de winkels, ook aan de bron, in de zuivelfabriek wordt dit gecontroleerd. Bovendien moeten de melkproducten aan de bacteriologische voorschriften voldoen en moeten ze na pasteurisatie op de juiste koele temperatuur worden afgevuld. Nu het eten uit de muur alsmaar toeneemt, nemen keurmeesters geregeld proeven om te zien of kroketten en nassiballen niet te lauw worden aangeboden, zodat schadelijke bacteriën hun kans krijgen. In horecabedrijven wordt onder meer nagegaan of vaatwerk en bestek wel goed schoon zijn. Bacteriën op bord of vork worden door een zogenaamd stempel opgepikt, waarna in het laboratorium controle op de bacteriëngroei plaatsvindt. Bij hun altijd onverwachte bezoeken, aan slagerijen bijvoorbeeld, wordt onder meer gecontroleerd of aan gehakt niet de verboden chemische stof sulfiet is toegevoegd die het een mooie kleur moet geven. Met een reactiepapiertje is dat onmiddellijk vast te stellen. Van groente en fruit worden op veilingen en markten monsters genomen die in het laboratorium een behandeling ondergaan om vast te stellen of en zo ja hoeveel restanten van chemische bestrijdingsmiddelen aantoonbaar zijn en of deze het toelaatbare maximum niet overschrijden. Daartoe wordt aan de gesneden groente een reactievloeistof toegevoegd, waarna het mengsel aan de kook wordt gebracht. De resten van een bestrijdingsmiddel ontwijken en kunnen precies worden geanalyseerd. De keuringsdiensten onderzoeken ook klachten van burgers, zoals in dit geval, waar in een blik sperziebonen stukken hout werden aangetroffen. Maar het werk van de keuringsdiensten is toch in de eerste plaats preventief en erop gericht schade te voorkomen aan onze gezondheid, die voor zo'n belangrijk deel van betrouwbare levensmiddelen afhankelijk is.